Nog een van die blaams is so sweet, babe. Ook in mijn ons in jou kaya, is stress. De voet. Kijk hier, dat is die stress hier. But numbers don't fucking lie. Yet again, numbers don't fucking lie, bro. Medusa pull numbers, man, bro. Kan je leiden, bro? Hey, yo. Hey, yo. Hey. Yo. Hele wat, nee. Willen niet gedronken. Kan je keel niet gedronken. Medusa. De eerste solo number van Kei Medusa, mensen. Kom eens check gewoon hier. Kom in de bak. Kei Medusa, ons is terug. The official music video, mensen. Produced by Links Mac. Kijk hier. Als je nieuw hier zo is, make sure you subscribe. Leave a like and turn on your post notifications. Maar kijk hier, man. Dat ik nog bij je praat, die mensen. Blime Gang, de code 1996 03 01. Als ik het verkeerd is, zijn die juniors above dating. Ik is die 100% zeker. So ja, mensen, kijk hier. Kei Medusa, the best female rapper, mensen, of 2025. Op een solo number. So let's get it. Kom eens kijken. Wat skit vir 2026, mensen. Ik heb klaar op Facebook een snippet gezien. Toen ga ik ze mijn same time uit van ik wil niet nog die verse nog verder luisteren. Dat is fijn. Maar wat ik kan zeggen is, kijk hier. Kom hoor die ding. Kom hoor die ding, mensen. Zodat ik nog bij je praat, let's get right into this video. Kom maar staan zo. Ja. Other thing is, this is shot by ik kan niet broer zijn naam uitspreken. Tajiof. Wat is dit Tajiof hier? Tajiof, mensen. Als het verkeerd is, I'm sorry, mijn bra. Maar hij is hoe ik het zien, verstaan je? So ja, kijk hier, hij was shot by die broer, mijn bro. And then, that broer said Medusa played a huge role in this. This was all Medusa, basically, mijn bro. So die video zelf, als Medusa's idee geweest. Dat is hoe zij dit wou geskiet het. So kom eens kijken, wat skit hier zo, mensen. Op een video standpoint ook. So ja, let's get it. Kom eens hoor wat skit hier zo. Jelle kom eens naar die om te visit, man. Ja. Sini, hoog mijn shoda. Oké. Langzaam, gang. Kijk kapra. Gang. Die hele sublimes, mijn bro. Oef. Maar hij shot is crazy. Ons is terug om me op van die map te plukken. Ja, ons is terug om jullie typers een plek te zetten. Ja, ons is terug. Jullie weet wie de druk. Kijk, jullie weet al reeds wie dit ruk, mensen. Jo, doe ze op een trap dan, mee, bro. Ons is terug. Jullie weet wie de druk. Raad van die blimes en jouw keel wordt geslut. Draai stamp op mijn rug tot die dag wat ik rust. Ons is terug om me op van die map te plukken. Ja, ons is terug om jullie. Kijk, je piek wat Medusa zei. Ons is terug om me op van die map af te plukken. Je ziet. Want hallo net weg daar zo. Laat ons kan weer de keren gaan. Want jullie zien me klaar hoe komt Medusa door 2026, mensen. Music video wise en song wise. Die leek dope, die man, bro. Ik hou van die shot. Alles in één plek. En dan switch je naar die scene, switch je naar die en dan. Dat is crazy, man. Typers een plek te zetten. Yo, Ons is terug. Jullie weet wie de druk. Praat van die blimes en jouw keel wordt geslut. Draai stamp op mijn rug door die dag wat ik rust. Ja, mijn naam kan nog likken. Vraag mij hoe ik weet, ik is nog steeds op alle bekken. Vraag mij nou voor Kei, dan jullie weet, ik is die beste. Beste female rap. Piep jullie wat Medusa daar zo van jullie zeggen. Als mijn naam nog steeds op jullie zijn bekken. Vraag maar voor Kei. Hij kan willen zeggen, ik is die beste. Hij is basically, als jullie van Kei gaan kennen, hij is die laatste hond van die laatste honden, mijn bro. Ik denk, hij is over een PHA, mijn bro. Hij is die main dog, mijn bro. So, maar jullie vangen alleen. Basically, met jullie helemaal vragen, hoekom zij die best female rapper of the year gewinnen?
Verstaan je? Gaan vragen daar weer hij, man. Dat is basically wat hij zegt. Verkeerd en jullie weet ik is die beste female rapper en hij is een fake nou. Ali je woord gevat, apply niet die pressure, ik zoek dan die zak. Strijk maar joren met rank en dan maak je mijn jazz. Zo moet niet nog draai niks maar in een plak is vast. Oh wait, Piet wat Medusa zei. Draai van mij beef voor mijn rank. Omdat ik was nu die beste female rapper of the year geweest in 2025. Ik was reeds in een plakken. Toen smaak je mijn beef als ik in een plakken is. Medusa los die mensen. Apply dit, kijk, je trappelen zijn nekken net af met musicvideo's na songs. Je drop dit de hele tijd. Maak je zak wie zei, wat de fuck ook al, je drop je hele tijd. Die nighters but for my downfall. Jullie weet ik als clutch snakes what you call. Jouw ming op een post, boet is never tall. Hoekom zin ik neem mijn naam whenever I scroll. Ik blijf op mijn bezigheid, altijd bij je show. Moet niet mee komen toetsie, ik weet jij weet ik is row. Moet niet horen me praten, Kijk, moet niet mee komen toetsie. Ik weet, jij weet ik is row. Als massagoeders. Als massagoeders, mensen. Maar hoor ze vrouw, ik is aan mijn slangen altijd focust op ik goal. Sick is blind. Ons is terug, om me op van die mip te plukken. Ja, ons is terug, om jullie diapers en blik te zetten. Ja, ons is terug. Azaitan. Toe, kijk. Medusa. Ik is fucking blij doen hij dat. Ik is. Sarij dengan jou jelle songs. Alsjeblieft. Hij is een ding, my bro. Hij is een signature junior, my bro. Terug, om jullie diapers en blik te zetten. If you know me, bro. Ja, ons is terug. Jullie weet wie de druk is. Raad van die blimes en jouw keel wordt geslut. Draai stamp op mijn rug tot die dag wat ik rust. Ons is terug, om me op van die mip te plukken. Ja, ons is terug, om jullie diapers en blik te zetten. Kijk je, Medusa, kijk je. Mensen, Medusa is ouder hier, my bro. Ik kan niet wachten voor die album, nie. Ons is terug, jullie weet wie de druk. Praat van die blimes en jouw keel wordt geslut. Draai stamp op mijn rug tot die dag wat ik rust. Is eindelijk op mijn borst. Ik ken dat nooit sinds dat jullie naar hersens zit doors. Ik is dus een naatvloer, ik rijd een beetje caution. Jij zie op mijn leveling, ik doe dat promotion. Kijk je, ik is dus een naatvloer. Rijd een beetje met caution. Zie, die geel koons er zo staan. Of ik koon zie je goed hè? Die mag bij hard vallen. Die mag bij hard vallen. Alle dank ik doe potions. Zeker is de laatste, ja, Medusa in je mond. En zin ik nou op, ik zoek haar body in die grond. En kom over die kraan op mijn woord, ja, ik vloonder. Ja, ik is die beste, ik. Vraag die rappers, zullen lik nog steeds maar z'n tijd. Het respect voor die guy, mij slaan, ik weet. Nog een van die blimes, is zo sweet, de big. Ook in mijn ons, in jou kan ja, is stress. De voet. Kijk hier, daar is die stress. But numbers don't fucking lie. Yet again, numbers don't fucking lie, bro. Medusa pool numbers, my bro. Ik kan je leiding beloven. Wacht, ik heb die ding gekregen op 2 uur. Wacht. 1 uur, my bro. Hij slaapt 2 keer. The fuck? Hij is crazy. Hij is nog nooit die. Men ons in jou kan ja, is stress. De voet on your neck, cause we never rest. Krijg maar je niet zo, ja, ik eet de zes. Met circle is tight, we don't fuck with the rest. It's blind. Keep it tight. Dicey move. Keep it tight. Terug, om me op van die mip te plukken. Ja, ons is terug, om jullie diapers en blik te zetten. Ja. Wacht, wait. Moet kijken wie ken ons hier zo, my bro. Ik denk die is links die. Ik ken niet die boete niet, ik ken ook niet die boete niet, ik ken ook niet die boete niet, ik ken ook niet van haar niet, ik ken die is Junior's sister. Ik ken niet van haar niet, ik ken niet die boete niet, weet ik die is Tony. En die is Ethan, my bro. Kijk, salut ja. Sing lai boete, hij die, my bro. Maar respect hoor, respect. Ons is terug, jullie weet wie de druk is. Raad van die blimes en... Wait, kijk, jullie gaan me niet stress geven als ik nog redig die andere mensen gekend heb. Alsjeblieft mensen, ik is ook mens. Jouw keel wordt geslut, draai stamp op mijn rug tot die dag wat ik rust. Ons is terug, om me op van die mip te plukken. Ja, ons is terug, om jullie diapers en blik te zetten. Ons is terug. Kijk hier, zien jullie typers, jullie typers altijd net bad shit, onnodig, voor onnodig. Loos jullie dat goed daar. Typen naden.
Verstaan je? Share die ding. Wat vat van jou af? Precies. Jy kan my nie self sê wat van jou af vat nie, maar jy voel om te sê, ek is 'n ander klas boetjie. Ek gooi net uit comments en af en aan verwag ek, jy weet waarom julle maak rappers. Moet niemand se goede wat sien wat sleg kom en julle doen dit seker reeds. Kyk jy, moet hom nie eens aandag gee nie. Doen hy dit. Maar ek weet julle doen dit 10 jaar reeds. Julle weet wie dit er ook. Praat van die blaams en jou keel word geslit. Draai stamp op my rug tot die dag wat ek rust. Ogen my shora. Sas brother, dis boeter dis beat bro. I think it's Kizzy my bro. Kizzy, my brother Jay is. En die ander boeta wat miskien nou is nou maklik is Kizzy nie, is 'n ander boeta. But Jay, beat is crazy. Die beat my bro. Sas brother, my bro. Ogen my shora. Fuck! Zeg, Blime Records mensen. Blime Records mensen. Als jullie vacht met die track en ik wil het doen al reeds, make sure to hit my description en af en aan kyk jullie die naam bij mensen. Dan ga ik nog baie praten bij namen. Je kijkt hem net zo vlot, versta je? Ja mensen, kijk je, die andere ding is, dat is hier op Bringer X mensen. Julle weet mens al reeds, ek is oud, but voor ek oud is, kom ek plak nog net iets mensen. Go to Facebook en go follow my Facebook page mensen. Ek het gesê, gaan my Facebook page in die description sit van die vorige video, maar ek weet nie hoe ek het gedoen het die mensen. But anyway, die fucking number. Mensen, ons gaan moet werk. Die jaar gaan julle moet werk mensen. Kijk die music video wat Medusa op 2026. January is nog niet klaar nie. Maar is crazy, but kijk hier, daar was een great number, great visuals, beats, alles is solid mensen. So kijk hier. I'm out. Julle ken ons al reeds hoe die ding net gaan. Ja. Of hoe gaan het? Is waarom jy nog nooit hier? Is jy hele waar?